next gas Niet spring. leuk, hè? Ha, krijg je tango in die... Fucking Nog een, nog een, nog een. Ja, come on baby, die live. Oh fuck. Achter. Hallo, fuck. Wacht voor jou. Ja, je binnen. Juist binnenkant. Ja, wacht, dan heb je ook hier. Waypoint. Enemy spotted. Oké. Oh fuck. Nog niet hoor. Ja, je moet je mic gezet, je moet je ons gaan praten, als is bezig om belangrijke goed te doen. Als een 4 al. Ga ik dan maar die gulag te krijgen. Wie zou dood die boer? Giel. Wat dan Giel toe? Weet je geschiet? Kijk eens op pad uit. Ik is bezig om die contract te doen en sien hulle se Oh shit, actie. oh. Oh, okay. Dat team dan. Ja, Your ek het squad die een mate has gekry entered the maar. gulag. They'll need to survive to redeploy. Sorry man. Ja, so.